Wie gaat vandaag naar huis met de Limburg Export Award 2015? Vorig jaar was dat linzenjachten in Maasbracht. En daarom staan we nu in de werkplaats van dat bedrijf. 3 wereldspelers zijn doorgedrongen tot de finale van de Limburg Export Award. De eerste is Bruinzeel Storage Systems uit Panningen met opbergsystemen voor musea, kantoren en archieven. De tweede is ETF, machinefabriek uit Nederweert die in de hele wereld levert aan pretparken. En dan Monteer Process Technology uit Zevenum, onder andere met klanten in de nucleaire industrie. Over een half uur weten we het. Wie wordt de winnaar van de Limburg Export Award 2015? En de prijs wordt dit jaar uitgereikt door minister Lilian Ploemen voor buitenlandse handel en ontwikkelingssamenwerking. Welkom, fijn dat u er bent. Gisteren nog in New York, vandaag in Maasbracht. Vandaag weer thuis. Ja, je komt nog eens ergens als minister natuurlijk. In Nederland had een primeur in 2012 door een minister van Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking 1 portefeuille. We zijn nu een paar jaar verder. Zou u het weer doen? Absoluut. En interessant genoeg zijn er ook veel meer andere landen die het nu ook doen. Finland, Denemarken bijvoorbeeld, de Canadezen kijken ernaar, de Australiërs. Iedereen ziet dat voor open economieën het belangrijk is om te investeren in handel met de buurlanden. Maar dat het ook belangrijk is om wat verder weg te kijken. En dan kom je al snel bij de landen die vroeger ontwikkelingslanden waren. Ja, dus u heeft er geen spijt van, dat gaat door. Wat zijn nu de 3 grootste exportlanden voor Nederland waar de grootste kansen liggen, denkt u? Ja, het ligt er een beetje aan zoals je kijkt. Kijk, natuurlijk zijn de buren, Duitsland, België zijn nu onze belangrijkste partners. Maar als je kijkt, wat zijn nou de landen met de meeste potentie over 10 jaar? Als ik een durfondernemer zou zijn, en volgens mij zijn veel ondernemers dat, dan zou ik gaan investeren in landen als Brazilië, Nigeria, maar ook veel onbekendere en kleinere landen als Rwanda en Ghana. En natuurlijk de landen in Azië blijven mooie markten. Ja, want vooral buiten Europa, want in Europa hebben we gewoon te maken met lagere economische groei, met vergrijzing, al dat soort zaken. Dus de toekomst ligt eigenlijk niet in Europa. Zo is het. Tegelijkertijd niet meer zoveel. Tegelijkertijd is 75% van onze buitenlandse handel is met Europese landen. Die markt blijft belangrijk. Die markt blijft ook wel groeien. Maar het tempo van de groei ligt inderdaad wel wat lager dan in een land als Brazilië. Hoewel ze daar ook wat moeilijker hebben, maar ook in Afrika. Vindt u dat de Nederlandse ondernemers daar voldoende op inspringen? Zien die dat je iets buiten Europa moet doen, behalve China? Want daar praat iedereen elkaar na dat je daar moet zijn. Maar buiten China? Nou kijk, ik ga heel veel op pad met ondernemers. Ik heb de afgelopen jaren 36 handelsmissies gedaan, vaak met tientallen ondernemers. Er zijn veel ondernemers die over de grens kijken. Maar ik zou met name het midden- en kleinbedrijf nog eens extra willen aanmoedigen om dat te doen. Midden- en kleinbedrijf, natuurlijk de motor van onze economie, zit veel innovatiekracht. En ik zie dat men daar wel over de grenzen kijkt, maar dat er nog heel veel kansen onbenut blijven. Ja. Wij kunnen ze ook helpen, dus ik roep ze hierbij heel graag op om zich te melden bij ons. Dan kijken we op welke manier kunnen wij nu die stap over de grens samen met dat MKB zetten. Maar waarom denkt u dat ze nu onvoldoende aanhaken bij die missies? Want ze kunnen zich ook inschrijven. Ze kunnen zich zeker inschrijven. Maar waar ligt dat? Nou, ik denk dat voor MKB'ers de onbekendheid met die markten echt wel een kwestie is. Maar dan zeg ik, we hebben in 140 landen hebben we een ambassade of een consulaat. We doen daar marktverkenningen. Je kunt je melden als MKB'er bij zo'n ambassade en zeggen, goh, welke informatie is er beschikbaar? Dus de eerste stap is informatie vergaren en op basis daarvan is zo'n handelsmissie echt een goede manier om eens even zo'n markt te verkennen. Ga mee in het kielzog van een minister samen met anderen. We praten zo meteen verder over die handelsmissie en de zin ervan. Kirsten. Ja, wij zijn te gast hier bij Linzenjos in Maasbracht. Dat is natuurlijk niet zomaar. Dat komt omdat dit bedrijf vorig jaar de Limburg Export Award gewonnen heeft. Yvonne Linzen is commercieel directeur, 3e generatie. Uw opa heeft het allemaal opgestart hier. U hebt die prijs nu een jaar. Wat heeft het u gebracht?
Heel veel regiopromotie. We hebben toch echt gemerkt dat we in naamsbekendheid gegroeid zijn. Met name in Limburg en toch ook wel een beetje daarbuiten. En dat heeft ons misschien ook nog wel een paar orders opgeleverd in de regio. Toch wel. Dus niet alleen een visitekaartje, u heeft ook echt nog wel wat extra verkocht. Ja, zeker. Ja. Zeker in de regio. Ja, ook aan wat mensen die hier toevallig aanwezig zijn, of niet? Ja, daar kan ik natuurlijk niks over zeggen. Nee, er kan nog altijd een order bij u geplaatst worden, hoor ik u denken. Precies, aan het einde van de avond staan we klaar. Precies. Die €10.000 die u gekregen heeft vorig jaar, waar zijn die naartoe gegaan? Die hebben we in de export gestoken natuurlijk, vonden we wel zo fair. We hebben gekeken naar welke markten dat we wilden ontwikkelen. En bovenaan het lijstje stond Turkije. We zijn dus gaan kijken in Turkije naar een partner. We hebben daar een partner gevonden. En we hebben inmiddels de eerste 2 bootshows erop zitten. En daar hebben we die €10.000 voor gebruikt om die mede te financieren. Dat is mooi, een show. Maar is daar ook nog wat uit voortgekomen? Heeft u daar al orders van teruggekregen? Nee, nog geen orders, maar we hebben wel de eerste internationale Turkse gasten die komen dit weekend. Vrijdag begint onze bootshow hier in Maasbracht en daar staan inmiddels een paar Turkse bezoekers geregistreerd. Dus dat is wel daadwerkelijk het resultaat uiteindelijk van de Limburg Export Award. Nog één klein vraagje. Is er een van de genomineerden van dit jaar die een order bij u geplaatst heeft of misschien al een boot heeft? Nee, nog niet, maar dat gaan we vanavond eens vragen, want €10.000 is een mooie aanbetaling. Mevrouw Linssen, dank u wel. Inderdaad. Ja. Er waren 10 bedrijven genomineerd. 3 zijn er doorgedrongen tot de finale. We stellen ze allemaal natuurlijk aan u voor. We beginnen met Bruinzeel uit Panningen. Dit maken wij. Dit is onze ruimtebesparende opslagunit voor kantoren, bedrijven en instellingen. Wij produceren en vermarkten ruimtebesparende opslagsystemen. Daarbij onderscheiden we eigenlijk 4 belangrijke marktsegmenten. Dat is musea, bibliotheek, archief en kantoor. Nou, wat we hier zien is echt een typische kantoortoepassing. Centrale opslag in het kantoor, ruimte besparen ten opzichte van de traditionele vaste kasten in kantoor. Dat gaat verder dan alleen maar papieropslag. Dat gaat van opslag van de jassen, 's ochtends, tot de persoonlijke lokkers van de medewerkers, waarin ze hun eigen spulletjes op kunnen slaan. Dus in de ochtend komen ze binnen, ze hangen een jas op, pakken hun spulletjes, gaan aan het werk, pakken de documenten die ze moeten hebben en kunnen aan de slag. Wij exporteren eigenlijk naar 50 landen wereldwijd. Dat doen we door een netwerk van 9 eigen kantoren. En daarnaast een ongeveer 40 à 45 distributeurs in landen over de wereldkaart verdeeld. De accenten daarbij liggen op verschillende marktsegmenten in verschillende landen. Grofweg zou je kunnen zeggen dat wij de 4 marktsegmenten in al onze 9 landen waar we kantoor hebben afzetten. Maar bijvoorbeeld in Rusland focussen we op dit moment heel erg op archiefprojecten. En willen we in de toekomst wat meer in de museummarkt. Nou, in China bijvoorbeeld gaan we ook wat meer de museummarkt proberen te betreden. En zo zijn we in Hongkong juist wat meer specialistisch in het inrichten van archieven voor bibliotheken en ziekenhuizen. Wat wij zien is dat de markt in de West-Europese landen op het gebied van archieven bijvoorbeeld stabiliseert, natuurlijk door een stukje digitalisatie. We zien echter ook dat er landen zijn op de wereldkaart waar juist het archief en het structureren van een archief nog steeds een hot item is. Hetzelfde geldt een beetje voor musea. Waar we een volwassen markt hebben in West-Europa, is de museummarkt booming in het Verre Oosten en Rusland. Gigantische investeringen en dat biedt natuurlijk kansen voor ons als organisatie. Een van de belangrijkste valkuilen is dat wij als Nederlanders nogal de neiging hebben om de waarheid zoals wij hem kennen en wat wij vinden en hoe wij bepaalde dingen zien, als de enige waarheid in de wereld te zien. En dat heeft natuurlijk met cultuurverschillen te maken en dat mag je nooit vergeten. Die cultuurverschillen die bepalen hoe een bepaald land tegen bepaalde zaken aankijkt, hoe een bepaald land tegen onze producten aankijkt, hoe een bepaald land tegen normen en waarden aankijkt.
eerste van de 3 genomineerden, bruinzeel uit Panningen. Igor Levens, u bent algemeen directeur. Kijk, een goed product maken, dat kan natuurlijk iedereen. Maar wat onderscheidt u nou? Nou, wij weten toevallig heel erg goed wat die opslagproblemen van onze klanten zijn en kunnen die daardoor ook gewoon oplossen. Want daar gaat het om. Je kunt praten over een product, je kunt praten over de prijs. Maar wij denken dat dat inmiddels randvoorwaarden zijn geworden. Hè? Dat moet je gewoon in orde hebben. Maar als je echt begrijpt wat die klant voor een opslagprobleem heeft, ja, dan komen wij aan zet en dan doen we dat meestal als beste. Lossen het probleem echt op van de klant. Weet de klant wat hij voor problemen heeft? Of moeten ze daar nog af en toe wel eens een beetje mee op gang helpen? Nou, het is leuk dat je dat vraagt. Soms denkt de klant het te weten. Klein voorbeeldje, Schiphol die wilde zijn afdeling gevonden voorwerpen beter gaan inrichten. Kwamen toen met een offerte-aanvraag voor statische rekken. Gewoon de kastjes die we allemaal gebruiken. De stalen rekken? De stalen rekken. En zeiden, nou, die willen we graag hebben. Nou, wij dachten, dan komen we in een concurrentiepositie waar we eigenlijk niet eens in willen zitten. En zijn toen samen met Schiphol gaan kijken van, wat zijn nou echt de problemen? Hè? Wat wordt er nou echt gebracht en bewaard? En wat willen mensen ook ophalen? Want laten we eerlijk zijn, voor die oude sok ga jij niet 100 kilometer rijden. En wat zagen we? Natuurlijk wordt die laptop als eerste opgehaald. Natuurlijk wordt die mobiele telefoon als eerste opgehaald. De knuffels of niet? De knuffels, kinderen? Ja. Absoluut. Als je twee nachten wakker hebt gelegen, zeg je ik ga naar Schiphol. Ja. Nou, op die manier zijn we dat project aangevlogen. Hebben de klant kunnen overtuigen dat we ruimte konden besparen. Dat we met een mobiele oplossing veel meer op een kleinere plek konden opslaan. Maar ook duidelijk gemaakt dat ze niet alles meer hoefden te bewaren. Anders denken, dat is eigenlijk waar u het hier over heeft. Ja. We zullen kijken of u ermee vandoor gaat met die zware award, met die Limburg Export Award. Ja, mevrouw de minister, we hadden het zojuist over die handelsmissies. Nu gaat het in Nederland altijd, als er weer een missie is naar bijvoorbeeld China, over koopman of dominee. Wanneer zijn we eens van die discussie af? Nou, wat mij betreft nu, want die twee die gaan prima samen. Als je zaken wil doen, moet je de ander leren kennen. Je moet je ook openstellen voor de ander. En dan moet je zowel een beetje koopman zijn, maar je moet ook, laten we zeggen, het niet-materiële een beetje aandacht geven. Ja, Dus, waarom? Dat kan toch alleen maar de verkoop tegenwerken? Helemaal niet. Gaat er geen boot kopen van iemand die zegt dat de mensenrechten bij mij niet deugen? Ja, nou kijk, heel veel landen vinden het juist fijn, zouden wij ook vinden, als je op bezoek gaat en je hebt gewoon een eerlijk gesprek over wat je vindt, wat je samen zou kunnen doen, de dingen die anders zijn. En dus ik zou zeggen dat koopman en dat dominee, het is 2015, laat dat nou gewoon eens achter ons. Nederland is een open economie, we drijven graag handel, we begrijpen graag degene met wie we willen handelen en we willen ook graag laten weten wat we vinden, maar we staan ook open voor wat die ander vindt. Ja. Ik wil toch even één vraag erover stellen aan Henk Snelling van WP Haton, een van de vorige winnaars van de Limburg Export Award. U bent wel eens mee geweest met zo'n missie? Ja, je mag mij een veteraan beschouwen. Een veteraan van missies. Hebben ze zin? Ze hebben zeker zin. 12 keer ben ik mee geweest. Al die landen zijn we inmiddels marktleider. Dus kijk met plezier terug. Maar ik heb ook een opmerking, met name over het model koopman-dominee. Ik heb me wel eens afgevraagd, is het geen idee om handelsmissies om te draaien? Wat is erop tegen dat complete groepen uit China, groepen uit Brazilië, ik ben met u mee geweest naar Brazilië, waar kinderarbeid natuurlijk een issue is. En dat wij onze stijl van leven en culturele gedrag... Ja, dat je toont wat je hier hebt. Als voorbeeld dan hoef je niet te hebben zien. over hun mensenrechten, maar kun je laten zien wat jij hebt. Heel veel bedrijven van ons hebben prachtige belevingsruimtes, fantastische toonzalen. Mevrouw Ploemen, even kort antwoord erop. Is dat een idee om groepen naar hier te halen? Uitstekend idee. We zijn daar ook veel actiever nu in dan vroeger. 2 weken geleden is bijvoorbeeld een grote delegatie uit Bangladesh gekomen. Die willen graag investeren in hun watermanagement. En precies zoals meneer zegt, we kunnen ze hier ook laten zien hoe heeft Nederland dat probleem met dat water nou aangepakt. En wat kunnen ze leren. En ondertussen is het een prachtige kans om iets van ons mooie land te laten zien. Ik heb haar overigens beloofd dat ik de volgende keer dat we niet alleen naar Rotterdam zullen gaan, maar ook naar Limburg. Goed, dat is een hele goede belofte aan die mensen uit Bangladesh. Lijkt mij, daar verheugen zich nu al op. We gaan naar de tweede finalist van de Limburg Export Award. En dat is ETF Machinefabriek uit Nederweert. Dit is de ETF Multimover, een van onze bekendste exportproducten op dit moment. Het voertuig waarin ik nu zit gaat bijvoorbeeld naar Abu Dhabi. We hebben 2 productlijnen. Eén zijn machines voor de textiel-vloerbedekkingsindustrie. Wij maken verwerkingsmachines voor tapijt, naaldvilt, vinyl.
Denk daarbij vooral aan inspectie, meten, snijden, opwikkelen, verpakken, intern transport. Alles nadat het tapijt eigenlijk al geproduceerd is. De tweede lijn zijn attracties voor pretparken. Denk daar niet bij aan duizelingwekkende coasters, maar denk daarbij aan typische familie-rides waarmee je een beleving ondergaat. We hebben in zijn totaliteit inmiddels naar 45, 50 landen geëxporteerd. Dat scheelt per jaar, omdat onze producten projectmatig geleverd worden. Maar denk daarbij aan een aantal uithoeken. Dat kan Zuid-Afrika zijn, dat kan Australië zijn, dat kan Korea zijn, dat kan China zijn, dat kan Amerika zijn, dat kan de Verenigde Arabische Emiraten zijn. En natuurlijk Europa is een afzetmarkt. Dus zeer divers. Als we kijken naar onze producten, dan hebben wij natuurlijk machines die gaan met name naar de fabrikanten van vloerbedekking en de grossiers die de woningtextiel verkopen. Denk daarbij in Nederland bijvoorbeeld aan de Carpetride of de Leen Bakker. Bij amusement zijn dat de pretparken en de musea. Denk bijvoorbeeld aan Continuum. En bij pretparken kun je denken aan een Fantasieland, een Europapark. En zo zijn er heel veel klanten all over the world. Ik denk dat bij export er misschien andere gewoontes zijn. Maar uiteindelijk is export vaak voor mij betekent dat ik moet langer in mijn auto zitten, ik moet langer in het vliegtuig zitten. Maar het zaken doen hoeft per definitie in een exportmarkt niet echt anders te zijn. Het belangrijkste is denk ik waar je op moet letten als je naar een ander land gaat, is wat zijn de gewoontes van het land. En als je daar naartoe gaat, probeer je aan te passen aan de gewoontes van het land. Als ik naar een Midden-Oostenland ga, in de Ramadan, dan weet ik dat ik me daar moet aanpassen. En dat is het belangrijkste, denk ik, dat je je klanten laat zien dat je je aanpast in hun cultuur. Dat je meedenkt, dat je meeleeft in hun situatie. Dat geeft een persoonlijke band. Wij verkopen projecten, daar is een persoonlijke band heel belangrijk bij. En dat creëert het. Het zaken doen is niet moeilijker buiten de grens. Het mag misschien moeilijker klinken in financiering enzovoort, maar ik heb landen in het buitenland waar beter betaald wordt dan op mijn eigen markt. De tweede genomineerde zag u een korte impressie van ETF Machinefabriek uit Nederweert. Ja, meneer Hendricks, u zit eigenlijk in twee divisies. U zit in de machines voor die vloerbedekkingen en eigenlijk ook in de amusementswereld. U heeft family rides, karretjes die je zo door die beleving heen... Voertuigen, ik zeg maar karretjes, die u door de beleving heen loodsen. Ja. U bent eigenlijk gewoon een beetje gered door die amusementswereld. Hè? Dat klopt. We hebben die tweede tak van sport hebben we gestimuleerd omdat de vloerbedekkingsindustrie nog steeds last heeft van het feit dat de bouw de crisis niet volledig te boven is. Dus de vraag bij de fabrikanten van vloerbedekking en ook de grossiers van vloerbedekking, die blijft achter. En dus ook de vraag naar onze machines. Gelukkig hebben we een tweede poot waarop we staan en dat is de amusementsindustrie. Ja. En die is booming. Die is booming inderdaad, maar dat is een beetje aan het verschuiven binnen uw bedrijf. Ja, bent u nog van plan daar wat aan te gaan trekken? Aan die nou, wij zullen zeker stimuleren dat ook die machinebouw weer boven water komt, om het zo te noemen. Maar we zijn daar natuurlijk afhankelijk van de vraag naar vloerbedekking. En dat kan pas als de bouw wereldwijd aantrekt. Ja, dus daar bent u een beetje afwachtend in. Wat betreft die amusementswereld, u heeft nu in Maleisië een opdracht lopen. We hebben een opdracht voor een amusementspark wat daar uit de grond wordt gestampt. En die hebben op dit moment 32 voertuigen bij ons besteld, waar in elk voertuig 12 personen vervoerd kunnen worden. Dus dat is een behoorlijke opdracht. Ja. In Kuala Lumpur wordt het gevestigd. Goed, dank u wel voor de toelichting. Dat was de tweede genomineerde voor de Limburg Export Award. Ja, zo meteen nummer 3. Maar eerst met u nog even over India wil ik het even hebben. Is dat een belangrijk exportland voor Nederland? Denkt u dat er veel groei mogelijk is? Want over China heeft iedereen het, maar India? India heeft zeker veel groeimogelijkheden. En ook in een sector die heel erg belangrijk is voor Nederland, maar ook voor Limburg, de agrarische sector.
Nederland is de tweede grootste agrarisch exporteur ter wereld. Nou, hier om de hoek in Venlo natuurlijk de Greenport. Daar zit heel veel muziek in. Daarnaast is India heel druk bezig met het opschonen van hun rivieren, die zeer vervuild zijn. Ja, ze willen hun watermanagement. Ze willen hun steden op een goede manier laten groeien. Ja. Dus veel kansen. We hebben ook een bedrijf uit Venlo, meneer Kusters van Kusters Engineering. U maakt machines om bankbiljetten te vernietigen. Maar in India heeft u iets anders. Hè? Daar vult u de flappentappen. Ja, we zitten al 22 jaar zijn wij in India. We zijn in India gekomen dankzij uw ministerie. Want vroeger kende het ministerie van Ontwikkelingssamenwerking een instrument waarbij 2% van de begroting gereserveerd werd voor gebonden ontwikkelingshulp. Dat wil zeggen tot een land wat een ontwikkelingsrelevant kapitaalgoed wil kopen, gesteund werd door Nederland, dat in Nederland besteld moest worden, in Nederland gemaakt moest worden. Maar is flappentappen vullen dan ontwikkelingshulp? Nee, dat was een heel succesvol programma en zodoende zijn wij in India terechtgekomen. Dus de overheid heeft u geholpen om daar een markt te veroveren? Omdat de overheid ons daarbij geholpen heeft. En daardoor hebben we kantoren in India opgezet. Daarom zitten we al 22 jaar in India. En 3 jaar geleden hebben we besloten dat we ook andere zaken kunnen doen. Tegenwoordig zitten we ook in een geldtransport in India. We transporteren geld naar alle geldautomaten. Hoeveel mensen werken daar? Er werken nu, we zijn 3 jaar geleden ermee begonnen en er werken nu meer dan 3.500 mensen. 3.500 mensen voor een Venlo's bedrijf in India. Vandaag zijn er weer 5 bijgekomen. Ja, vandaag al 5. Ieder uur wordt er iemand aangenomen daar. Ja, ongeveer enorme markt. En u heeft daar kunnen ontwikkelen ook met steun van de overheid. Wanneer hoor je een ondernemer nou zeggen, steun van de overheid? Daar moet je normaal niks van weten, joh. Dankzij deze steun zijn we in India terechtgekomen, ook in China en vele andere landen. En ja, ik vraag me af waarom is zo'n programma dan afgestoten. Goeie vraag, lijkt mij. Zo'n succesvol programma zowel voor Nederland als voor het ontvangende land. We hebben banen gecreëerd, daar, hier. En het is een ontzettend succesvol programma. Ja, het enige antwoord is omdat we nu betere programma's hebben waar het bedrijfsleven een belangrijke rol in speelt. We hebben de Dutch Good Growth Fund. Die kredieten, leningen, garanties voor bedrijven die investeren in ontwikkelingslanden verkrijgen. Dus we willen ook met die instrumenten meegaan met de tijd. Wat hebben die landen nodig? Dus wat hebben de ondernemers nodig? Ja, en u denkt dat de huidige middelen goed zijn van de overheid. Er hoeft niet meer bij van u? Nee. Nee, oké. Goed. We gaan richting finale. We gaan naar de derde genomineerde. Monter Process Technology uit downtown Kronenberg. We staan hier bij een container die gebruikt wordt voor de opslag van nucleaire harsen en die zijn weg vindt naar China. Nou, wij zijn een machinebouwer die installaties aan machines bouwt voor de chemische, de nucleaire industrie en de farma-industrie. Waarbij de nadruk de laatste jaren steeds meer komt te liggen op deelnemen in de nucleaire industrie. Monter verzorgt daar een aantal oplossingen die te maken hebben met het scheiden van nucleair afval, het verbranden van nucleair afval of het transporteren van nucleair afval. En op al die gebieden zijn wij op dit moment actief op meerdere plekken in de wereld. Export is bij ons eigenlijk de belangrijkste pijler van het bedrijf. Zo'n 80-90% van onze producten vindt de weg naar het buitenland. Je moet denken aan landen binnen de gehele Europese Unie, waarbij Duitsland en België op het moment voor ons belangrijke partnerlanden zijn. Onze producten gaan ook naar China in meerdere maten in de laatste jaren. Verenigde Staten, het Verenigd Koninkrijk. Het begint al in je eigen organisatie. Je moet ervoor zorgen dat de kennis en kunde binnen je bedrijf goed op orde is. Een bedrijf als Monter is breed afgestempeld in de markt en we hebben te maken met heel veel wetten en regelgeving. Culturen in andere landen waar je op in moet stellen. Zo waren we eens in Slowakije te gast en we bestelden daar een taxichauffeur. We hebben de taxi besteld voor 5 personen. Dan krijg je toch de vraag, is het in of exclusief de chauffeur? En op die manier moet je altijd op je hoede zijn als je toch zaken doet in het buitenland. Achter de vraag kan altijd nog een vraag zitten die je niet verwacht. Gaandeweg het traject van ontwikkelen dat wij hier doen, stuit je natuurlijk op andere vraagstukken. Het kan ook zo zijn dat de klant jou gaat controleren welke certificaten heb je in huis, welke toelatingen heb je,
hoe ziet jouw financiële huishoudboekje eruit, is vaak ook belangrijk voor een klant te weten als ze met je zaken gaan doen. Verder moet je goed rekening houden met de transittijden van je producten. Als je dus bijvoorbeeld naar China verscheept, moet je er goed rekening mee houden dat de transittijden lang zijn en inklaringsprocedures in het land waar de producten naartoe gaan kunnen ook langer in beslag nemen als dat je hier gewend bent. Dat zijn allemaal zaken waar je rekening mee moet houden. De derde genomineerde korte impressie net, Monteer Process Technology uit Zevenum. Meneer Franke, u zit onder andere in de nucleaire industrie. Als u dat op een feestje vertelt, krijgen mensen daar niet af en toe een beetje de kriebels van? Van mij of van het nucleaire? Nou, dat mag u zelf invullen. Nou, dan moet u dan mijn vrouw maar vragen. Nee, maar alle gekheid op een stokje. Dat kan ik me heel goed voorstellen. Voor de leek, ja, nucleair. Hè? Je hoort allerlei spookverhalen. Onterecht. Voor ons is het booming business. Dat wil zeggen dat we hebben natuurlijk een aantal valkuilen in het gebeuren, maar het hele proces, zoals wij dat vertalen in een werkend systeem, ja, traceability, traceerbaarheid en certificering zijn de toverwoorden, de sleutelwoorden. Dus elke stap, u weet, designen, engineeren en bouwen een systeem, elke stap wordt door overheidsinstanties gecertificeerd en geaudit. Dus waarom zou het een vreemd verhaal zijn? Goed, dat is de wereld uit. Zometeen het grote moment. Laten we eerst even gaan kijken naar de winnaars van de afgelopen jaren. De winnaar van de Limburg Export Award 2006 is geworden Adams Paukenfabriek. Het bedrijf Wear uit Venlo. Hauser Techno Coating. Van Aarts Panel. Shelta Mushrooms. De winnaar is Koninklijke Custers Engineering BV. Producent van bakkerijmachines Haton BV. Thomas Vergoel uit Mustang. De winnaar is. We hebben voor Linse Yachten gekozen. Ja, een heel mooi lijstje met eerdere winnaars. U bent voorzitter, meneer Nelissen, van de Limburg Export Sociëteit, de organisator van deze prijs. Als je naar dat lijstje kijkt, wat we net zagen, ziet u een rode draad? Ja, ik zie een rode draad. Als je de laatste 9 winnaars bekijkt, de 10e worden zo direct, dan zie je dat er meer geïnnoveerd wordt. Uitbreiding tekenkamers, 3D-printers die helpen met innovatie. Dan zie je ook een verbetering van het leven- en werkklimaat in die bedrijven. Ja, en ook veel maakindustrie valt me op. Het leuke is dat een heleboel mensen denken, de maakindustrie gaat weg. Het tegengestelde. Je ziet steeds meer dat er knappe dingen hier gemaakt worden. Niet alleen ontwikkeld voor de toegevoegde waarde, maar ook echt gemaakt. Ja, waar let nou de jury op? Nou, de jury let op een paar dingen. Een hele objectieve criteria zijn centen, cijfers, winstgevendheid, etc. Maar we kijken vooral naar de onderneming zelf. Zit er goed management en zit er een echte ondernemer aan het stuur. Dus de mensen in kwestie die wij interviewen, die staat heel hoog in het vaandel. Wat is een echte ondernemer? Een echte ondernemer die is pragmatisch, die heeft lef en die durft te ontwikkelen. En heeft zonder dat hij garantie heeft dat het afgezet wordt. Maar die heeft neus voor nieuwe ontwikkeling. Ja, en dat is een echt ondernemer. Dat kun je zien. Dat kun je zien, dat voel je. Nou, kijk eens daar staan er een paar. Maar als je ermee praat, dan zie je wel verschil met sommige anderen. Ja. 9 winnaars, we hebben een 10e. En u dacht van, nou, het is toch jubileum, maken we meteen een boekje. Toch? Ja, we hebben een heel leuk boekje gemaakt. Staat de winnaar van dit jaar al in? De winnaar van dit jaar staat erin. Het leest haast als een soort sprookjesboek. Het is een leuk thema. Het zijn hele leuke personages. En dan ga ik u het boekje geven met de winnaar van dit jaar. Kijk, dank u wel. Ja. De genomineerden zijn natuurlijk buitengewoon benieuwd. En dit jaar is de winnaar Bruinzeel Storage Systems. Als jullie daar gaan staan. Ik was blij
dat ik niet hoefde te kiezen, want het zijn 3 fantastische ondernemers. Maar uw gevoel voor wat de klant nodig heeft, als ik in de jury had gezeten, had dat voor mij de doorslag gegeven. Gefeliciteerd. Dank u wel. Ja, wij zijn er ontzettend blij mee. U krijgt nog iets van de commissaris de Koning. Helemaal beelden 4, hou ik het even voor u vast. Ik heb de eer gehad om jullie kantoor te openen in Roermond. En daarna laten zien dat als je een exportbedrijf bent en je op geen betere plek kunt zitten dan in deze mooie provincie. Dat stellen wij zeer op prijs. Deze €10.000, ja, waar je ze aan besteedt weet ik niet. Misschien wel aan die aanbetaling voor die boot. Maar er zijn zoveel mooie dingen in Limburg waar je het geld aan kwijt kunt. Alsjeblieft. Proficiat. Dat hoort er ook nog bij. De heer Vos, eerste reactie? Ja, ontzettend trots op ons bedrijf, op onze klanten, maar ook op de medekandidaten. Wij vonden het enorm fantastisch al om met de andere 2 bedrijven in de finale te mogen zitten. Ook topbedrijven. Dit verplicht natuurlijk wel tot iets. Wij hebben besloten om de €10.000 op 2 gebieden in te zetten. Allereerst de export. Wij willen ons crowdsourcing platform, waarmee wij vragen klanten te innoveren naar onze nieuwe oplossing, om daar een deel van in te stellen. En we willen een deel terug laten vloeien naar Limburg. We werken veel samen met technisch onderwijs. En gaan ook een deel daarvan besteden om samen te zorgen dat het technisch onderwijs klaar is voor het bedrijfsleven later. Dus ja, en nou even naar vanavond. Het dak gaat eraf in Panningen. Nou, ik denk het hier al, want er zijn nog wat collega's bij. Dus ja, we zijn enorm blij, enorm trots. Ja, en ook voor dit soort dingen, die geef je weer de energie om er met volle kracht tegenaan te gaan. We zijn een oud bedrijf, sinds 1897. Maar ik zei aan de andere kant, 118 jaar jong. Van harte gefeliciteerd, meneer Lavos. En veel plezier vanavond in Panningen. Dank u wel. We hebben weer een winnaar van de Limburg Export Award. De 10e was dit. En we weten waar we volgend jaar zijn voor de uitreiking van de 11e Limburg Export Award. Tenminste, voorzitter, kijk even naar u. Dat gaan we doen, hè, de 11e. Ja, oké. Ja, de deal is al goedgekeurd. Goed, dat hebben we geregeld. Volgend jaar de 11e Limburg Export Award. Dank voor het kijken en tot volgende keer.